Als je een breedtest doet, of lopen, of standen, of weet ik veel wat, dan moet je goed doen. Absoluut die stand en die stand moet je laten zien. Vooral voor de hogere banden zie ik dat niet. Daar bemoei je me eigenlijk niet mee. Maar als je zwarte band wil worden, dan moet je goed hard trainen. Als het dadelijk een trainingssessie is voor de voorbereiding voor de zwarte band, gaan. Hoe meer je je hoofd laat zien, staat je genoteerd, oh diep op paard, wordt afgenoteerd. Snap je? Dus goed zitten, Laura. Voorzitten. Dus met de training, al voor maandag trainen, doen jullie goed. En nou zijn jullie zenuwachtig. Snap ik wel, maar probeer het goed te doen. Een kiap is een kiap en een tolio is een tolio. Ik zie breektesten met een wreef. Niet goed. Ik heb zo met mijn neus aanwijzen die dat allemaal doet. Ik heb wel een platte neus, maar ik kan wel wijzen. Dus, en als je dadelijk een dikkere plank moet breektest doen, voor de zwarte band met de wreef, dan ga je zo naar het ziekenhuis, of een toliejack. Waarom krijg je maar dus geen tolie maken? Snap je? Niet meer met een wreef doen. Als je een toliejackje maakt, moet je met de balkan voet. Doe je dat niet goed, dan zijn je tenen gebroken. Oké? Nou, bij deze heb ik mijn woordje gezegd. Andere keer, als je weer over 3-4 maanden weer examen moet, hoe hoger je komt, hoe strenger het wordt. En dan ga ik daar staan. Nou, de woord is aan Tony. Oké. Allereerst, net al Max al zei, het is natuurlijk een zenuwachtig en de lessen gaat het vaak beter. Sommigen de waarheid, sommigen een paar mensen waren en dachten van, is dat wel goed gekomen? En het kwam toch nog goed. Ik dacht van, nou, vandaag heeft hij even in zijn hol en het lukt toch. Standen, ladies, heel belangrijk. Als vaak inderdaad richting de zwarte band gaan. Zeker een punt van aandacht. Gaat ook voor de meisjes erachter. Ja, die zijn wat hoger. Belangrijk, en ik kan het hardop nageven, het gaat allemaal niet zo snel, maar zijn standen zijn wel goed. Kwietkoelie, hoogstand, koelie, allemaal goed. Dus er zijn puntjes van aandacht voor jullie om eraan te werken. Ja? Oké. Als ik dadelijk je naam roep, dan doe je je band af, laat je je band op je plaats liggen en kom je naar mij toe. Ja? Dan krijg je je diploma en dan zo gaan we verder. De mensen die de gele slip hebben gehaald, als ze die gehaald hebben, die krijgen nu hun band niet. Je houdt een band even om, kom alleen even het diploma halen. En de band komt later, heb ik van Max gehoord. Dus dat komt allemaal goed. Diploma wel. Eén iemand die krijgt zijn diploma ook nu niet, want die had zijn paspoort niet ingeleverd. Dus dat komt ook nog, denk ik. Snap je wat ik bedoel, Mike, of niet? Mike heeft ze meegeleverd. Ja? Ja, maar ik heb het nou niet beschrijven. Oh, ik kan zeggen. Die heb ik hier neergelegd. Dat komt naar de rand. Dan heb ik nog één vraagje. Ik kan hem nu niet aftekenen. Waarom niet? Als ik dat nu met die pen doe waar alles netjes mee geschreven is en je neemt die paspoort of dat, hoe heet dat diploma dan mee, dan zit er zo'n grote veegplek op. Dat weet ik nu al. Dus gauw als je er al aankomt, dan is er niet zo en dan zit er een veeg op. Nou zeg ik, dan zou ik heel fijn vinden, als de mensen mogen er vanavond voor meenemen in het diploma, dat je er hoort de handtekening op. Dus tegen de volgende keer mee terugneemt en dat je dan de handtekening erop zet. Mag ook allemaal in één keer. En de datum natuurlijk ook. Dus, want als we dat nou nog moeten doen, dan zijn we hier om 9 uur nog aan de gang.
Dus op andere scholen wordt de datum al ingevuld. Die wordt naar de rand wordt die wit gekalkt en dan zetten ze een andere datum in. Nee, je haalt vandaag je diploma of je haalt het niet. Zie? Oké, de eerste die naar voren mag komen is Jasmijn. Dan zeg ik nou net, ik heb jou nog in band. Ik kijk het dadelijk, alleen je diploma, kom. Kom nou hierheen, knappert. Gefeliciteerd. Hier opgestaan. Bas! Ik heb geen diploma, dus blijf even zitten. Je krijgt een andere, je krijgt van de week heb je diploma, die moet even geschreven worden. Maar je bent in ieder geval wel geslaagd. Gaan we staan. Je mag het ook een hand geven. Je krijgt een beetje diploma. Goed? Oké, de volgende. Duncan. Gefeliciteerd. De volgende die zijn baldag mag doen is een mannetje wat moet heel veel oefenen. Ik vond dat hij vandaag redelijk goed deed, moet ik zeggen. Dat moet ik dan ook eerlijk zeggen. Maar hij moet wel blijven oefenen. En dat is ons klein vetje. Kom je mooi. Laura. Dankjewel. Dat is niet zo zacht. Nou, hallo, natuurlijk. Maar lekker zoeken.
iets fanatiek worden. Ze heeft het wel goed gedaan. Maar ze is zo lief. Kijk, ze staat zelf op. Kom aan. Hey, je zit niet in Amerika? Ja. Anders wordt het een probleem volgende keer. Oké. Miek! Ondanks dat voetbal heel belangrijk is, mannen af en toe maar eens geweest. Best gedaan aan de kant. Alsjeblieft. Oké. Dan krijgen jullie iemand die ging alleen maar op examen als ze geen plank door hoefde te stoppen. Nou, heeft ze gewoon pech gehad, dan moet ze wel doorschoppen. Dus helaas winterkaas. Je weet het al, kom maar Michel. Een beetje weer op. Je ziet het komt toch goed. Kom hier aan. Welke moet je dan? Ik heb 52. Welke moet je dan? Ik had er 62. Nou. 62 is dat. Bliss. 245. Blijf zo doorgaan, zou ik zeggen. Ja? De moeite waard. Ja, dan moet ik kort doen. Alsjeblieft.
verkeerde diploma zie, want dat moet rood zijn. Maar helaas binnenkant. Ja, rood. Nou, dan doen we toch maar die diploma, dat doe ik wel veranderen. Gefeliciteerd. Nou, dan krijgen we 2 dames die bijna synchroon liepen. Ik wil erbij zeggen dat de handbewegingen, heupbewegingen, loopbewegingen, dat ging allemaal best goed. Heel goed zelfs. Alleen jullie moeten allebei letten dat jullie kort stand, loopstand, paardrijstand. Allemaal standen die jullie veel beter moeten doen als je zo de band kan halen. Ja, nu is het goed. We vinden het voldoende om deze voor de zwarte streep op te gaan. En zoals jullie gelopen het totaalplaatje hebben gedaan, vind ik het super. Maar ik wil wel, als je daar naar de zwarte band gaat, doe iets met die standen. Ga daar iets aan doen. Ja? Oké. Okay. Oké, heb ik nog één iemand niet gehad? Wie was dat? Dat niet? Die is zo zakken. Lady ook niet. Ja, Lady heb ik, die krijg ik morgen. Oh. Maar Lady, jij hebt geluk. Jij krijgt hem ook nog hoor. Hij ligt daarin, alleen die zit een grote vlek op. Dat gaan we niet doen. We gaan wel jouw bal geven, maar we gaan geen diploma met een grote vlek geven. Nou, kom elkaar. Oh, sorry. Heb je meegeleverd? We zitten als weer in van afgelopen zaterdag. Ja. Ja, natuurlijk. Ja, Dat vind ik ook. Ja, hij mag ook applaus voor hem. Ga ik even bij? Oké. Nou, zoals jullie gemerkt zullen hebben, is gelukkig iedereen geslaagd. Ik zal je ook zeggen waarom. Ik vind dat het vandaag, we hebben ook heel hard gewerkt de afgelopen paar maanden. Daarvoor was het altijd, dus was altijd een verloren kindje, was altijd er een beetje bij. Ik vind nou dat we de laatste maanden, dat we 's maandags een vast ritueel hebben, dat iedereen bij ons komt lopen. Iedere maand wordt altijd hartstikke druk is. Gelukkig, omdat mensen toch hun band willen halen, kan ik alleen maar zeggen dat het niveau op dat gebied een stuk omhoog is gegaan. En iedereen ook bereid was om extra diploma te halen. Echt die band te halen, er iets voor te doen. En ik vind dat de tafelplaatje voor iedereen is, er zitten nog kleine dingen hier en er zitten kleine dingen staan, dat is logisch. Je kan overal op bukken zitten, maar je moet ook wel eens een klein beetje het totaalplaatje bekijken. En als de een dan een hele goede traptechniek heeft en dan een iets mindere stand, of een hele goede hoofdstation en een mindere handtechniek, oké, dan moet je dat afwegen, wikken en wegen. Normaal zou ik, en dat ga ik volgende keer doen, ga ik mappen maken met nummers erop, zodat ik ook punten kan geven aan mensen, dat ik een wat beter overzicht heb, maar dan zul je wel merken tegen die tijd. En dan gaan we gewoon eventjes, dat is wat makkelijker voor mezelf, kan ik wat beter beoordelen, kan ik niet alleen zeggen, dan kan ik niet alleen iets over haar zeggen, maar dan kan ik ook iets over hem zeggen, iets over hem en over haar. Ja, dan gaan we gewoon, dat doe ik dan volgende keer. Maar ik vind dat iedereen zijn best gedaan heeft, en trots op jullie, hetgeen wat je hebt laten zien, daar ben ik heel erg trots op. Ja, bedankt. Oké, is iedereen de band al mee? Want we gaan niet zonder band afgroeten, dat gaan we niet doen, hè? Iedereen
deze mantkant, dus iedereen doet zijn mand op. En Marijn heeft een hele foto voor bij dezelfde maten. Ja, hier wel. De grote, hè? 2,50 meter. Dan doe je het nog een keer omdraaien. 85. Nick trouwens ook. Mag ik dat? Zijn we er weer niet? Ja. Gelukkig. Oké. Goed gesloten. Steady up. Nee. Eentje!